Welkom bij aflevering 22 van Anishay. Ja, wat denk je bij je eigen? Wat die van de bruine kop? Maar ik zit met het wief op Tenerife. Dat is weer te werk. Deze week dus even geen Anishay. Hij zit met zijn wief op Tenerife. Maar Anishay heeft overal fans, zelfs in Leeuwarden. Cameraman Henny ging op pad. Kijk dan, Henny, goedemorgen jongen. Wat doe jij hier? Nou, welkom in het land van Hed en Beppe, van Park MM. Het land van Jerre Barres, Ierzende Loekbullige en Butterbrie en Greene Cheese, wat dat net zees ik in. Wacht even. Is geen op Jochte Fries. Ik versta er geen reet van. Ja, dat is jouw probleem. Vertel even hoe en wat jij hier in dit gat terecht bent gekomen. Ik snap er niks van. LIC supporter en dan hier een Heerenveen wonen. Ja, kijk, jaren geleden ben ik uit Nijmegen weggetrokken. Maar ja, NEC supporter ben ik al jaren 54. En als ik een beetje ken, dan rijd ik elke twee weken op en neer naar Nijmegen. Om onze geweldige club in actie te zien in de Goffert. Ja, verder ben ik nog scheidsrechter en assistent scheidsrechter bij de KNVB. En heel toevallig ben ik vanmiddag te werk gesteld bij Jong Cambuur tegen Jong Almere City. En dan gaan we vanmiddag even een kijkje nemen. René van Rijswijk, hoe is het met jou? Ja, heel goed. Ja, leuk dit vraag, leuk je weer te zien. Dat is best al een tijdje geleden, ja. Ja, 2004 was mijn laatste jaar. Jouw zoon voetbalt bij Cambuur, hè? Ja, klopt. Ben je net zo goed als je vader, Kai? Nog niet, maar ik kom eraan. Okay, je doet je best. Moet er nog bewijzen. Ja, zeker. Nou, vader en zoon bij elkaar. Vader natuurlijk van NEC vroeger. En ik heb natuurlijk een van zijn hoogtepunten. Heeft hij in dit shirt gespeeld. NEC Europa Cup gespeeld in Krakau. En ik wilde eigenlijk vragen, René, of die hier nog steeds stond. Ja, nou, vast wel. Ja. Kun je nog die geweldige goal herinneren tegen PSV? Mijn eerste goal voor NEC, ja. Volle met de koffer, zo de kruising in. Ja, ja. Volgens mij was zo ongeveer. Ja, ik had veel dreiging. En ik scoorde ook wel af en toe. Bij NEC was het dan een stuk minder. Maar als je aan mijn carrière kijkt, er altijd wel een paar doelpunten per seizoen. Bedankt. Hartstikke leuk. Graag gedaan. Ik kom ongetwijfeld weer een keertje kijken in de Goffert. Het gaat me echt aan mijn hart de laatste tijd met NEC. Slecht geslapen, slechte wedstrijden. Ik weet niet meer wat ik er aan moet doen, man. Ja, ik ben hier een scouter van NEC, dus proost. Ik ga verder met mijn werk. Nou, zoals jullie zien zitten we hier in de catacomben van Cambuur. De persruimte hebben we even geconfiskeerd en ik denk verdikken. Laten we die nou eens, die drie punten, niet hier laten, maar mee naar Nijmegen nemen. En laten we nu eens met z'n allen, net zoals René van Rijswijk vroeger deed, het gras opvreten en drie punten mee naar Nijmegen nemen. 8 februari zijn we allemaal hier, de uitsupporters, om NEC met drie punten te juichen. Tot volgende week maar weer dan.